Je merkt wel dat de begroting eruit is. Ik bedoel, als je al die kostenstijgingen ziet, de inflatiecorrectie van de subsidies, die loopt altijd achter bij de realiteit. Dat is altijd al zo geweest. En die komt altijd heel laat, dus daar kun je ook niet op anticiperen. Dus dit jaar gaan wij echt wel, als wij nu de streep zouden trekken voor dit jaar, dan zouden wij op 3 ton verlies komen. Andere Limburgse poppodia herkennen het landelijk beeld ook. Zo gaat het in Venlo inhoudelijk goed met grenswerk, volgens Tim Gaal. We verwachten dit jaar zelfs een bezoekersrecord. Maar het wordt steeds moeilijker om kiet te draaien. Ook wij hebben vorig jaar verlies gedraaid. Niet een paar duizend euro, maar een substantieel bedrag. Als deze trend zich doorzet, wordt het een lastig verhaal. Door nieuwe regelgeving hebben veel poppodia freelancers in dienst moeten nemen. Dat is een enorme kostenpost, vooral in de rustige zomermaanden. Ja, in de zomerperiode hebben poppodia gewoon weinig producties. Maar je salariskosten lopen aan je vaste kosten, je huur, je energie, alles loopt gewoon door die maanden. Maar je hebt geen inkomsten. Dus hoe meer vast personeel je ook hebt, hoe erger dat op de begroting gaat drukken, vooral die maanden. En dat zien wij nu in 2025 heel erg. In Weert hadden ze in 2024 een goed jaar. We zijn een kleine organisatie, hebben maar weinig personeelskosten, maar ook wij zien dat alles duurder wordt en de kosten stijgen. Daarom hebben we bijvoorbeeld de entree met 2 euro verhoogd. In Sittard zien ze ook een uitdaging qua consumptiegebruik. Er is tegenwoordig weinig marge te halen. Mensen zijn veel bewuster en drinken bijvoorbeeld minder alcohol. Je moet heel goed nadenken hoe een poppodium te runnen. Dat weten ze ook bij de muziekgieterij in Maastricht. We hebben de afgelopen 4 jaar gewoon zwarte cijfers kunnen schrijven. Dus voor 2025 ziet het er iets anders uit. Maar ook daar zijn we nu wel op aan het anticiperen. Zijn we ook in gesprek met de gemeente. Van hoe kunnen we dit nou op een andere manier oplossen? We gaan nu wel kijken hoe kunnen we andere inkomsten genereren. Hoe kunnen we de kosten toch nog wat verlagen? Hoe kun je op een zo effectief mogelijke manier de toekomst tegemoet gaan.